nagedacht wat een passend cadeau. De Heemkundeclub in Kasterui bestaat 25 jaar. Afgelopen weekend werd stilgestaan bij deze zilveren mijlpaal met een speciaal programma. We beginnen hier buiten met de aanbieding van een bank. Wordt aan de dorpsgemeenschap aangeboden in de persoon van de voorzitter van de dorpsraad. En dan hebben we hier een monument, zeg maar een beetje ter herinnering aan dat 25-jarig bestaan van de Heemkundestichting. We zijn zeg maar met helemaal niks begonnen. We hadden wel wat informatie al vergaard, omdat we een boek over 44 jaar Schansenknuppels van Carlsen gemaakt hadden. En daar hadden we nog een heleboel informatie extra, die we in dat boek niet kwijt konden, maar daar wilden we wel wat mee gaan doen. En toen kwamen we eigenlijk op het idee, het zou toch wel heel leuk zijn als we de geschiedenis van Kasterui, als we die mooi in kaart kunnen brengen. Wat is dan een verhaal wat u het meest bij is gebleven? We hebben heel wat projecten gerealiseerd. En ja, ze zijn mij allemaal even lief, moet ik zeggen. Maar we hadden bijvoorbeeld een project voor 8 slachtoffers van een vliegtuigcrash in de Tweede Wereldoorlog. Nou, daar hebben we echt een prachtig project van gemaakt. Op het Schoor staat er ook een heel mooi monument van. We hadden enkele kolonels, generaals, Amerikanen ook. Van Amerikaanse families die overkwamen. Dus dat was eigenlijk een heel aansprekend project. Er kwam ook een heel oud vliegtuig vanuit de Tweede Wereldoorlog. Dat kwam nog overvliegen. Dus dat was echt indrukwekkend daar. Op een 8 kameraden. Nou, het meest trots ben ik er eigenlijk op dat we vrijwel de hele geschiedenis van Kasterui, dat we die nu eigenlijk achterhaald hebben en ook uit kunnen dragen. Dat gebeurt via boeken, maar dat gebeurt ook via informatieborden in het dorp. Het gebeurt via monumenten. Het gebeurt ook via het historisch platform, Rooinet. Dus daar zijn we wel blij mee dat we ook andere mensen kunnen laten delen, in dat succes van het vastleggen van de geschiedenis van Kasterui. En hoe ziet jullie toekomst eruit? Die baart ons wel een beetje zorgen en dat heeft te maken eigenlijk met het bestuur van onze club. De oudste binnen ons bestuur, die is 88 en dan mijn broer die is al 86. Ik ben zelf 80, we hebben er nog iemand bij die wordt 85. Dus dat baart ons wel zorgen. We hebben nou wel iemand gekregen die van 36 die zich aangemeld heeft voor het bestuur. Maar we willen graag wat jonger erbij hebben nog. De geschiedenis die staat natuurlijk niet stil. We hebben wel het verleden in kaart gebracht. Maar we moeten natuurlijk ook zorgen het heden en verder ook de toekomst. Dat ook die geschiedenis dat die vastgelegd wordt. Want we staan hier nu. Maar over 5 minuten is dit ook al geschiedenis. Hè? Dus,